Het gemeentehuis van de Lemmer moat eraan. En hier zoen dan winkels en wenten komen. Maar dat gaat voor eerst net terug. En dit, de Lange Streek, de Kutterstreek, de Skulpen. Ik hier moet nedig wat aan dien worden. De strut even opknappen, maar er zit allemaal kulen in. Zo'n mensen die een beetje in verleden bij die kerken, die hebben er een bult les van. Ja. En die murken konden van mij voorbij. Dat wie ik de bedoeling, een investering van 1,7 miljoen euro. Maar de gemeente de Friese Meren, de fusiegemeente van Lemsterloon, Skasteloon en Gasteloon-Sleert, maar 12 miljoen euro bezuinigje. Dat viel eigenlijk net lekker, dat mag ik wel eerlijk zeggen. Het ligt heel helder wezen. Wij hebben destijds als Lemsterloon, en dan praat ik even als wethouder van Lemsterloon, net voor niks onze havens verkocht. Maar we hebben ik wel begrip voor de situatie zoals die op het ogenblik is. Maar ja, dat het heel top is, dan schijnt alles uit. Waar is het heel blunt, denk je? Ik dacht dat de ouderen wat te menen hier. En mijn Lemsterloon ging er wat over, dat het eigenlijk die pot schoten hier. Maar de werindeling had er niet mee te krijgen. Vooral kwattingen van het Rijk brengen de gemeente ter bezuinigings van goed 12 miljoen euro. Njonken de Lemmer werd ik de werinrichting van de Sinneboren op een jouwer opschoot. En het onlezen van glasvezel in de gemeente. Wanneer kunnen we dat uitvoeren? Het is net een kwestie dat we het net meer uitvoeren willen. Maar de financiële positie jouwt wel aan dat wij het net al jaar op korte termijn realiseren kunnen. Nog tal van projecten gaan voor eerst net terug. En hokker keuzes dan maken worden, daarom maakt het nieuwe gemeentebestuur, dat heel november kiezen wordt, haar boegje. Maar in welke nou eerst en laatst plak vinden moeten, ja, dat vinden wij net dat wij dat besluiten moeten, dat we aan de nieuwe en college oorleden. Dus regeren met een krappe beurs, daar kan het nieuwe bestuur haar maar op kleermaatje.